We ben je trouwens vanwege dat Iepen Loftspul bent opgelopen. Dat gaat oer Helter Skelter. Zij doen dat gigantisch goed. Zij breken eigenlijk ik terug. Nou, dan weet je het wel heen. Dan komt het gesodemieter, drugs en zo. Zie je even zien? Het bijzondere van dit stuk is dat er eerst zacht is naar muzikanten, terug Janneke Bergsma en haar man Pieter Jan Smit. En dat die dan ik nog spelen matten. Maar wat bist nou, muzikant of speler? Muzikant. En is het dan moeilijk om te acteren? Of dat is gewoon niet zelf? Ik ben gewoon mezelf. Ja, dit is die levensambitie. Nou, het zou wel mooi zijn. Ja, absoluut. Verveel me nou echt heel wat leven. Morning Grains en Simone er weer. Daarom, dat vervel ik me zeker. Kom, ik ga een flesje, dan een piltje en ik ben bloed. Do bist de drummer, hè? Klopt, ja. Ja, ik ben Jouke, ik ben de drummer. Wat is die rol in het stuk, in de band? Wat voor bandlid bist o? Nou, ik ben drummer. En nou ja, te Germe A willen wij ook graag dat de boel ik serieus bloot. Serieuze muziek en net te volgen ouwe hoer. Het gaat om de muziek en de rest is net belangrijk. Maar naarmate het stik vordert, ja, verrorie wij ik. Oh god, dan weet ik wel waar dan het gouden hoer veroorzaakt. Jan Siebren, dat bist o. Nee, dat valt best wel ta. Nee. Nou, het was van, ik ben wel een beetje degene die van het hele succes geniet. En alles lekker hoe zich in laat komen. En ja, inderdaad, ja. Ik zeg dat ik krijg al vrij in je mooie groepie. Ja, ik krijg wie krijgt kleur, wie krijgt op de eten.